de theatrale kuier Het Paard en Vrijheid, die gaat door het oorlogsverliezen in Tietje en de eerlijkse betekenen, had Tietje kunnen teken zetten. Ze misten een plakje. Ik ben leuk al meer dan 10 jaar verliezen ben we begonnen met de herdenking hier in Tietjerk. Eerlijks om de mensen van de oorlogen te bedenken, ja. Elk jaar met Fjouwe Maaien hebben we de herdenking. En eerst wie dat jaren bij Inemande. Later hebben we dat verkleed naar de stichting, de hoesjes van de stichting. Op zich een mooi plak, maar er is net iets fysieks. Liek als in oren, dwarpen in Friesland, Nederland, waar vaak wel een monument is. Waar mensen die het haar inzetten hebben voor vrede en vrijheid. We willen graag een monument realiseren in Tietjerk. Een betinkingsmonument voor de mensen die het omgaan binnen de Tweede Wereldoorlog. Maar ook voor mensen die na de tijd haar inzetten hebben voor vrede en vrijheid. En dat er omgaan binnen. Dat monument, dat hien we nog net in Tietjerk. Heel verloren plak neer dat er al. Dus dat we het heeg tijd dat we dat in Tietjerk krijgen. Kunstenaar Jan Hooghiemstra wil benaderen om er eens mee te denken over de vormjouwing van dit monument. Zo, je Boppa, dit is van verwrongen stiel. En dat is wat er overblijft wat de oorlog woest. En dan is een hele flat of huis, dat is voort. Dus juist rondom, juist betonblokken lezen. En het stiel is verwrongen. Nou, de sokkel is van beton. Het beton, het jouw de wreedheid van de oorlog gewoon. En als titel gekozen voor vrede. Dus net iets van alleen nog maar 40, 45, want het is meer dan dat. Ja, want elke keer bloot belangrijk om de vrijheid te bedenken. Ja, dus hoe belangrijk is dat? Nou, zodat wij hier dus met z'n tweeën staan, dat is vrijheid. Dat is denk ik toch het belangrijkste, of net?